Er is in Borselen eigenlijk helemaal geen ruimte voor 2 nieuwe kerncentrales. Dat schrijft de minister in een brief aan de Tweede Kamer. Daarin staat ook dat het project een stuk duurder wordt. En verder in deze uitzending. Alle bedden bezet in ziekenhuis. En wat doe je met je dode huisdier? Goedenavond. De ruimte in het Sloeggebied is krap voor 2 nieuwe kerncentrales. En om ze daar te kunnen bouwen zijn waarschijnlijk grote veranderingen nodig. Dat heeft de minister van Klimaat en Groene Groei vandaag laten weten. En er was meer nieuws te melden. Dit is de voorkeurslocatie van het kabinet voor 2 nieuwe kerncentrales. Het Sloeggebied. Ze zouden vlak bij de huidige kerncentrale moeten komen, maar het beschikbare terrein is versnipperd. En daarom wordt het volgens de minister krap om hier 2 centrales te bouwen. Er moeten mogelijk verregaande maatregelen genomen worden om het mogelijk te maken. En waar moet je dan aan denken? Nou, het terrein met de zonnepanelen hierachter en de spoorrails, die zullen waarschijnlijk moeten verdwijnen. Dat heeft het ministerie al laten weten, als er 2 nieuwe kerncentrales gebouwd gaan worden. Maar je kan je ook voorstellen dat deze weg misschien wel verlegd gaat worden. Want als die midden tussen 3 kerncentrales in ligt, is het niet zo handig. Maar wat zijn dan de gevolgen voor deze locatie? Het strandje van de Kaloot, dat populair is bij kitesurfers en wandelaars. Blijft dat dan nog wel bereikbaar? Nou, daar zijn allemaal nog geen besluiten over genomen. Maar dat is iets waar ze de komende tijd in Den Haag over moeten gaan nadenken. En dat zijn dingen die kosten tijd en geld. En dat geld is een belangrijk onderwerp. Voor de bouw van 4 nieuwe kerncentrales heeft de minister nu 14 miljard gereserveerd. Maar vandaag is bekendgemaakt dat dat te weinig is. Hoeveel meer geld er nodig is nog niet bekend. Maar ervaringen van de bouw van kerncentrales in het buitenland leert dat het sowieso om miljarden meer gaat. En dan zijn er ook nog de voorwaarden die inwoners van Borselen aanboden aan de toenmalige minister, waarvan ze wilden dat die voldaan zouden worden. Dat pakket bieden we graag vandaag aan, namens Zeeland, nogmaals in de stellige overtuiging dat het kabinet, welk kabinet het ook is, daar ontzettend verstandig mee omgaat de komende tijd. Een van die eisen is een onderzoek naar draagvlak in de regio. De minister is er nog niet over uit of dat onderzoek er ook komt. Draagvlak is er in ieder geval weinig in Eemshaven in Groningen. Vandaag werd bekend dat dat gebied toegevoegd is aan mogelijke plaatsen voor de bouw van nieuwe kerncentrales. De meeste Groningers zitten niet op kerncentrales te wachten, zo lijkt het. Naast Groningen worden het Sloeggebied, Maasvlakte 1 en 2 en Terneuzen onderzocht. Borselen blijft dus de eerste keus. Maar daar wacht de minister een flinke puzzel vanwege de beperkte ruimte en een financiële uitdaging. Na de zomer moet de knoop worden doorgehakt. De ziekenhuisbedden van het ADRZ in Goes lagen afgelopen week allemaal vol. Er waren veel acute gevallen. En verder wordt nog onderzocht hoe het kwam. Een aantal patiënten bleef ook langer in het ziekenhuis dan gepland. Op dit moment zijn ze niet vol, maar deze week hadden wij inderdaad een compleet vol beddenhuis. Dat is wel uitgerekend het moment wat er aan gaat komen in januari, februari, maart, waar de druk op ziekenhuizen sowieso altijd wat hoger is. Om welke getallen ging het afgelopen week? We hebben in 2 dagen tijd 10 patiënten moeten overplaatsen naar andere ziekenhuizen. Maar wat als er geen overplaatsing meer mogelijk is? Je kan beslissen op bepaalde momenten, als je echt geen andere kant meer op kan, om bijvoorbeeld planbare zorg te stoppen. Maar is het dan al zo geweest dat mensen hun afspraak verzet werd omdat die acute zorg moest worden verricht hier? We hebben deze week helaas voor 3 patiënten moeten beslissen om een OK-sessie niet door te laten gaan, operatiesessie niet door te laten gaan en die te verplaatsen naar een plaats over een aantal weken. Zorgzaam in Terneuzen heeft dit probleem niet. Daar is zelfs nog genoeg plek om patiënten van andere ziekenhuizen op te vangen. De Westerschelde-tunnel is vandaag een paar uur dicht geweest door een lekkende vrachtwagen. En er zijn zelfs mensen uit de Oostbuis geëvacueerd, want er was ook sprake van rook. Die mensen kregen via borden en de intercom te horen dat ze uit hun auto moesten en een deur naar een dwarsverbinding moesten nemen om daar te wachten. Al het oponthoud zorgde voor lange files, zover zelfs dat de Noordbuis van de Sluiskiltunnel ook dichtging en mensen om moesten rijden via de Sluiskilbrug. Een spectaculair zicht. Met de hulp van 7 grote bouwkranen werd vandaag bij Oost-Soeburg een nieuwe waterleiding onder de A58 gelegd. Daarvoor moest eerst een gat van 350 meter lang worden geboord.
De bouwkranen waren nodig om de buis onbeschadigd op zijn plek te schuiven. Het is net als met een tuinslang. Die kan je wel iets buigen, maar niet helemaal. Er zit van binnen ook een coating, die moet heel blijven. Dus die buis moet onder een bepaalde hoek moet die de grond ingetrokken worden. En daarom moeten al die kranen er staan om onder de juiste hoek de grond in te krijgen. De waterleiding wordt straks gebruikt om een nieuwe wijk op aan te sluiten. Er moet zeker 100 jaar dienst doen. Hoe is het om mee te werken aan een project waarvan u weet, nou, dat is voor de komende eeuw? Ja, toch wel mooi. Want dan weet je dat je gaat in ieder geval niet meer meemaken dat hij de grond uitgaat. In Zeeland lopen naar schatting 31.000 honden en 40.000 katten rond. En je denkt er misschien liever niet over na, maar wat doe je met je huisdier als het doodgaat? Dat verschilt nogal. De een laat zijn huisdier cremeren en zet de urn op een mooi plekje in huis. De ander brengt het naar de Milieustraat. Let op, er zitten beelden in deze reportage die sommigen misschien vervelend vinden om te zien. Mevrouw, u loopt hier met uw hond. Heeft u er wel eens over nagedacht wat u zou doen als het dier overlijdt? Zeker, ik zou hem laten cremeren. Dan kan ik hem dichtbij me houden. En komt hij dan ook echt in een urntje op de kast bijvoorbeeld? Zeker, absoluut. Ja hoor, met een foto erbij, alles erop en eraan. Cremeren is dus één van de opties. In Zeeland is er op dit moment maar 1 dierencrematorium in Koudekerke. Wij hebben het behoorlijk druk. Wij merken heel goed dat wij uiteindelijk nog het enige crematorium zijn in Zeeland wat operationeel is. We zitten nu wel op meer dan 2000 dieren per jaar. Hoewel vooral honden en katten gecremeerd worden, is elk dier welkom. Vanaf het kleinste hamstertje tot aan het grootste paard en eigenlijk alles wat daar tussen zit. Pakietjes, andere vogeltjes, maar ook wel eens dieren dat je verwacht van een chameleon bijvoorbeeld hebben we gedaan. Of dat mensen met een schildpadje komen, dat kan allemaal. Een vrij nieuwe uitvaartmethode voor huisdieren is resomeren, ook wel watercrematie genoemd. Het dier wordt in een bad met vloeistof geplaatst dat wordt verwarmd tot 96 graden. Na afloop van het proces blijft er een waterige vloeistof over en wit poeder. Uiteindelijk blijft er dit over, wat echt alleen maar bestaat uit de beenderen van het dier. Mevrouw, heeft u huisdieren? Ik heb huisdieren gehad. 3 poezen. En die heb ik dan in de tuin begraven, op een mooi plekje. En is dat ook echt een gedenkplekje voor u? Nee. Het was een poes, meer niet. We hebben een hond gehad en die hebben we laten inslapen. En mag ik vragen, wat heeft u ermee gedaan met het overleden dier? We hebben hem bij de dierenarts achtergelaten. En wat er daar voor de rest mee gebeurt, heb ik geen idee. Wilde ik ook niet weten. Voor wie het wel wil weten, het dier komt dan uiteindelijk bij een destructiebedrijf terecht. Dat geldt ook voor mensen die hun huisdier naar de Milieustraat brengen. Hoewel het voor sommige mensen een wat kille manier is om afscheid te nemen van een dier, is het wel milieuvriendelijk. De verwerking is hier op een verantwoorde manier. Dus het gaat naar de Rendak in Zonnebreugel. En daar verwerken ze tot beendermeel en allerlei spullen. En gaat het weer een volgend leven leiden, zeg maar. Emotionele taferelen maken ze op de Milieustraat nauwelijks mee. Mensen weten dat ze het weg komen brengen en doen de bak open, leggen het beest erin en zijn weer weg. Dus we hebben in de tijd dat ik hier nu zit 1 keer wat emotionele toestanden gehad. Over het algemeen hebben we daar merken we daar niks van. Hoe anders is dat bij het dierencrematorium? De mensen die hier komen zitten natuurlijk eigenlijk in de max van hun emotie. Ja, dat is aan ons dan de uitdaging natuurlijk om die mensen toch in hun emotie ook daarin te begeleiden. En ze toch de juiste keuzes te geven. Ook vandaag weer buien, sommige met hagel. Er stond veel wind met vooral aan zee soms zware windstoten en het was koud. Morgenochtend hier en daar nog een waterig zonnetje, maar verder is de dag bewolkt en grijs. En vanaf de middag valt wat lichte regen. Het wordt 6 graden, maar de wind zorgt ervoor dat het veel kouder aanvoelt. En zondag is het juist bijzonder zacht voor de tijd van het jaar met 15 graden. Dit was Zeeland Nu. Hou voor het laatste Zeeuwse nieuws de app en website in de gaten. Ook voor het sportnieuws, want het weekend staat voor de deur. Dus er wordt weer volop gesport. Morgenmiddag vind je er onder meer het liveblog over de voetbalwedstrijden in de 3e divisie. Een hele fijne avond en een heel goed weekend gewenst.